mensen die verlaten het zinkende schip. Er is in Nederland een enorme uittocht gaande. Dus een exodus gaande van mensen met kapitaal en mensen met hersenen. We have to prepare for a more angry world. Bijvoorbeeld dat duivelse pact for the future. Hoe lang hebben we nog, denk je, met al deze steeds strenger wordende wetgeving om überhaupt het land uit te kunnen? Ik denk dat je zeker voor september volgend jaar weg moet zijn uit Nederland. How to prepare? It means to take the necessary action. Dat als jij nu bepaalde voorbereidingen treft, dat over 3 jaar jouw partner en je kinderen jou in je armen vliegen en zeggen van, goh, wat ben ik blij dat jij deze dingen hebt geregeld al met het inzicht wat je al vroeg had. En dat we daar nu alvast een beetje op een rijdende trein kunnen springen vanwege de voorbereidingen die jij hebt getroffen. Bij de VEB Adviesgroep hebben we ruimte voor wakkere mensen die ons team komen versterken. Ben jij wakker? Heb jij affiniteit met BV's en vennootschapsstructuren? En zou je het leuk vinden om jouw expertise beschikbaar te stellen aan wakkere ondernemers? Dan kan je mij een mailtje sturen. Mijn mailadres is p.van.rijswijk@vrbadvies.nl. Het lijkt me leuk om jou te ontmoeten voor een gesprek en een kop koffie op ons kantoor in Utrecht. Welkom, dames en heren, bij deze alweer 41ste aflevering van de videopodcast Een Goed Gesprek bij de Springplank voor Vertrek. Vorige week hebben wij gesproken met Peter Baars. En met Peter hebben we een zeer interessant podcast opgenomen over de problematiek in de wereld, waar het vandaan komt, de problematiek, maar ook hoe hij aankijkt tegen heel veel andere zaken. Ik zou zeggen, kijk vooral naar die interview, erg waardevol. En vandaag gaan we praten met Jeroen Pols. Jeroen, hoe gaat het met je? Ja, het gaat goed. Ik zit sinds december vorig jaar met een paar onderbrekingen dat ik even terug was in Nederland, zit ik in Paraguay. En ik moet zeggen, het leven hier bevalt me echt prima. Als ik in Nederland ben, dan voel ik die druk. Op de een of andere manier voel je je gestrest en dat valt hier toch grotendeels van je af. Je bent veel verder, veel meer afstand, zowel fysiek als mentaal heb je meer afstand van alles, alle gekkigheid die in Europa gebeurt. En hier gaat het leven gewoon verder, alsof er niks aan de hand is. Hier merk je niks van al die gekkigheid. Dus nee, samengevat, het bevalt me prima en ik vind het heerlijk hier. Ja, hey, maar jij volgt de gekkigheid nog wel een beetje, hè? Want we kijken natuurlijk ook wel het weekjournaal wat je presenteert met Willem. Ja. Hoe kan jij nou die stringentere wetgeving duiden, zoals bijvoorbeeld dat duivelse pact for the future, wat nu weer is tot stand is gekomen? Ja, wat ik denk wat er aan de hand is, dat men voelt de druk. Hè? Er is een great awakening vindt plaats. Mensen worden massaal wakker en mensen zien wie hun vijand is. Er worden allemaal spelletjes op ons losgelaten om met elkaar te gaan strijden en tegen elkaar opgezet te worden, de bevolking. Maar mensen zien steeds meer van de vijand zit niet naast me, de vijand die staat boven me. Dat is onze eigen overheid en de zelfbenoemde elite die daarachter zit. Om een voorbeeld te geven, ik was nog even kort in Nederland afgelopen maand en daar moest ik in Duitsland zijn. En wat me opvalt is dat in Duitsland iedereen die je spreekt, die heeft door van die overheid is mijn vijand en het liefst moeten ze vandaag gearresteerd worden en vastgezet worden. Dat is daar al gemeengoed, maar dat komt, Duitsland is zeker 10 stappen voor op Nederland. Nederland is nog te welvarend, mensen merken nog te weinig ervan. Duitsland is aan het in elkaar storten en daar heeft men echt wel, daar is men massaal wakker aan het worden. Dus terugkomend op je vraag.
Ik denk, men gaat nu doorstoten. Ze gaan gas geven. Dat staat ook in de verklaring van de Pact for the Future. Staat dat we moeten nu alles naar voren trekken. Die 2030 agenda moet nu er doorheen geramd worden. Dus ik denk dat we komende tijd een hoop gekke dingen gaan zien. Er is een hoop wetgeving wat in werking gaat treden komende tijd. Zoals de CBAM-regeling, de CO2-compensatie. Daar moeten certificaten voor gekocht gaan worden. Dus de komende jaar verwacht ik dat, dat mensen daar echt aan gaan merken in hun portemonnee en aan hun vrijheid om hen heen. Want een ander belangrijk deel van die agenda is het beheersen van het narratief. En men merkt, men verliest de grip op het narratief. En dat probeert men krampachtig vast te houden. En dat gaat gepaard met nog meer censuur. Veel geraffineerdere censuur als we tot nu toe gezien hebben. Ja. Hey, ik hoorde jou ook wat vertellen over jouw visie op de huizenprijzen in Nederland. Want in Duitsland is dat natuurlijk enorm aan het kelderen. En hoe kijk je daar tegenaan in Nederland? Nou, even, Duitsland is ons voorland. Kijk, ik heb zelf nog een heel pakket vastgoed in Duitsland. Dat konden wij 2 jaar geleden echt nog voor een topprijs verkopen. Dat is destijds gesaboteerd door de autoriteiten, zodat ik het nog steeds eigenaar van ben. En je merkt dat als je notarissen spreekt, makelaars, de markt is al in elkaar gestort. Er wordt niets meer verkocht. Dat merk ik ook in Paraguay, omdat Duitsers was altijd de grootste bevolkingsgroep die hier naartoe komt. Op dit moment stort dat in, omdat mensen hun huizen niet meer verkocht krijgen. Voor Nederland zit op dit moment nog echt in een hoosje. Dat betekent de prijzen die stijgen nog steeds. Maar naar mijn verwachting, mijn inschatting is dat dit de laatste periode is dat je je huis goed kan verkopen. Ik spreek cliënten van mij of ex-cliënten die hebben grote pakketten vastgoed in Nederland, meestal verhuurd vastgoed. Nou, dat raak je aan de straatstenen nu al niet meer kwijt. Ik heb mensen die zeggen, ik ben je zo dankbaar dat je 3 jaar geleden me geadviseerd heeft het te verkopen. Toen hebben ze nog een deel voor tegen topprijzen kunnen afstoten. Maar de prijzen zijn inmiddels gezakt van 22, 23 keer de jaarhuur tot zo'n 11, 12 keer de jaarhuur. Dus dat is op dit moment al gehalveerd als je het al kwijtraakt. En dat gaat zometeen volgen de huizen van eigendomswoningen. Dat gaat komen. Maar ik verwacht dat dat nog een paar maanden aanhoudt. Maar ik denk dat als mensen nog willen verkopen, dat ze snel zullen moeten zijn. Ja, ik spreek veel mensen zoals jij die het land uit willen, die erover nadenken om te vertrekken. Hoe lang hebben we nog, denk je, met al deze steeds strenger wordende wetgeving om überhaupt het land uit te kunnen? Ja, dat vind ik heel moeilijk om in te schatten, maar ik denk dat je zeker voor september volgend jaar weg moet zijn uit Nederland. Misschien eerder. Maar als je kijkt ook naar de ontwikkelingen, ik ga ervan uit dat het vliegen veel moeilijker zal worden, dat dat veel duurder wordt. Ook de vliegtuigmaatschappijen moeten zometeen hun CO2 gaan compenseren met CO2-certificaten. Dat betekent dat die prijzen die gaan enorm stijgen aankomend jaar. En we weten nog niet wat ze gaan doen met vaccinaties. In die zin, ik verwacht niet meer dat men landen wil gaan vaccineren, maar dat ze het wel gaan gebruiken om het reizen moeilijker te maken. Je ziet nu bij de mpox, de zogenaamde monkeypox. Ik hoorde nu al in Brazilië dat ze daar op gaan controleren. Natuurlijk totale flauwekul. Het doel daarvan is het terugbrengen van het gele boekje en dat gaan uitbreiden met andere vaccinaties. Dus je hoeft niet op dit moment bang te zijn dat je in Nederland gedwongen wordt om te laten vaccineren. Maar als jij straks naar het buitenland wil reizen, heb je grote kans dat ze daar wel beperkingen op gaan leggen. Want ze hebben ook die digitale vaccinatiebewijzen zijn ingevoerd nu in een heel aantal landen in Europa als experiment. Maar de verwachting is dat dat uitgebreid gaat worden. Dus het wordt straks gebruikt om te voorkomen dat mensen gaan reizen. Maar nogmaals, dat is mijn inschatting. Ik kan het fout hebben, maar dit is wat ik op dit moment zie. Mm-hmm. Ja.
En jij zit in Paraguay. Ik weet dat jij heel veel mensen daar ontvangt. Dat er heel veel mensen geïnteresseerd zijn om naar Paraguay te gaan. Zelfs de VPRO's ben je langs geweest. Ja, klopt. Toen ik hier begon, het begon ooit met een tweet. Ik zei alleen maar, ik ga naar Paraguay. En diezelfde dag was Paraguay trending op Twitter. We zitten aan de andere kant van de wereld. Het is bijna 9000 kilometer weg van Nederland. En het is echt ongelooflijk hoeveel mensen hierheen komen. Afgelopen week hadden we 19 Nederlanders in één week. En daaraan zie je, de nood is hoog. Hè? Mensen die zien geen toekomst meer in Nederland. En ze hebben opgegeven dat ze zien geen lichtpuntjes meer. Ze denken alleen nog maar, ik moet weg, waar ga ik naartoe? En dan gaan er heel veel mensen naar andere landen. Maar als ik alleen al naar Paraguay kijk, wat aan de andere kant van de wereld is, deze Nederland een enorme uittocht gaande. Dus een exodus gaande van mensen met kapitaal en mensen met hersenen. Dus dit gaat Nederland keihard voelen de komende tijd. Het is een leegloop. Is dat ook de reden, denk je, dat ze die emigratietax nu in willen voeren? Absoluut. Ze raken in paniek. Dit zijn de mensen, de ruggengraat van de Nederlandse samenleving. Dit is waarop het land draait. Dit zijn de mensen die het land financieren. En die gaan nu weg met zowel hun verdiencapaciteit als hun vermogen. En Duitsland had al een vorm van een exit tax. En ik had zelf de verwachting dat het niet zo hard zou gaan lopen. Het was een suggestie in een dik rapport met allemaal mogelijke belastinghervormingen. En ik dacht, het is alleen nog maar een proefballonnetje wat niet gelijk doorgezet gaat worden. Want dan merken we heel veel mensen, dan moet ik nu wegwezen. En tot mijn verbazing, zoals het altijd gaat, een paar Kamerleden die doen heel spontaan zo'n motie indienen. Er is natuurlijk niks spontaans aan, het is een manier die ze altijd gebruiken. Wij vinden dat er een exit tax moet komen, want die mensen die nu weggaan met kapitaal, die hebben het meeste geprofiteerd van de voorzieningen in Nederland. Dus die moeten daar wel nog even voor betalen. Wat natuurlijk onzin is, deze mensen hebben de voorzieningen gefinancierd voor anderen meestal. En ik denk dus dat er paniek is. Men ziet die uittocht en men probeert op deze manier mensen te ontmoedigen om te gaan, of het in ieder geval moeilijker te maken om te gaan. Maar dat gezegd hebbende, als jij naar het buitenland wil, als je ervoor zorgt dat je geen assets, geen bezit meer hebt in Nederland, dan zal het heel moeilijk worden voor de Nederlandse overheid om dat te gaan innen. Want als jij in Paraguay bent, dan kun je een aanslag opleggen wat je wilt. Maar als je zegt, ik heb niks verdiend de afgelopen jaar, dan valt er ook niks te innen. Ja, dat is natuurlijk voor mensen met een bedrijf, ondernemers, is dat iets anders. Hè? Maar daar kom ik zo meteen wel even op. Ja. Maar als we het hebben inderdaad over mensen in loondienst, ja, dan is natuurlijk de vraag, hoe ga je daar als overheid mee om als je in Paraguay zit? Jij hebt een paar keer al het woord paniek genoemd. Denk je dat er aan de andere kant van de tafel ook paniek is? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat noemde ik net al. Ze zien dat die agenda 2030, dat loopt niet. Mensen die verlaten het zinkende schip. Ik denk dat er paniek is. En het probleem is, men kan niet terug. Hè? Ze zijn al zo ver gegaan. De schade die aangericht is, is zo enorm. Het is maar één ding. Het is als een bank overvallen die op een gegeven moment al in de bank staat met zijn machinegeweer. Ja, die kan niet zeggen, oké, laat maar zitten. Nee, die moet doorzetten. En dat is wat we op dit moment zien. Ze gaan doorrammen. In de hoop dat er nog iets van terecht komt. Maar ik verwacht uiteindelijk dat het gaat mislukken. Maar tegen die tijd is de schade zo enorm dat je dan ook gewoon alleen maar één optie is. En dat is wegwezen. Ja. Hey, over Paraguay gesproken. Paraguay is dus enorm in opkomst. Het is geen land die bij TUI in de folder staat
om met je gezin naartoe te gaan. Maar in onze geleden, in onze doelgroep, wordt daar wel anders naar gekeken. Want wij gaan naar, of Paraguay is juist interessant voor de vrijheid en het leven wat je daarvoor terugkrijgt. Wat doe jij nou eigenlijk voor die mensen die naar Paraguay gaan? Want je hebt allerlei dienstverlening. Wat doe jij? Ja, nou even uitleggen. Kijk, inderdaad, Paraguay kent geen toerisme. Er zijn ook geen of nauwelijks toeristische attracties. Behalve de watervallen, Iguazu, die zijn heel bekend. Maar verder, er is geen toerisme. Dus de mensen die hierheen komen, zijn mensen die emigreren. Of immigreren in Paraguay. Wat wij doen is, kijk, als je normaal gesproken naar Paraguay zou willen gaan verhuizen. Ja, hoe doe je dat? Hoe ga je dat aanpakken? Wat wij bieden is, wij bieden mensen een volledig traject. Dat betekent dat ze worden opgehaald van het vliegveld, ze worden wegwijs gemaakt. We hebben mensen die begeleiden de hele immigratieprocedure. Vervolgens wordt er een bijeenkomst georganiseerd met andere Nederlanders die hier zijn. Meestal is er een mooie barbecue in Asunción. En vervolgens reizen mensen naar het zuiden waar ik zit. Ik vang ze hier op. We leiden ze rond. Mensen die een huurwoning willen, die laten we zien wat de mogelijkheden zijn. Mensen die land willen kopen of huizen willen kopen, die brengen we in contact met personen die mensen kunnen laten zien wat er allemaal beschikbaar is. Dus het is we bieden een netwerk. Dat is uiteindelijk wat we willen. We willen mensen dat ze hier komen, dat ze niet alleen ervoor staan, maar als ze problemen hebben, dat ze een beroep op ons kunnen doen. Dus nogmaals, geen commune, daar zijn we niet van. Ons motto is ieder voor zich, allemaal samen. Maar wel dat je op elkaar kan terugvallen als je vragen hebt of als je een probleem hebt. Wij hebben de contacten om de problemen op te lossen. Hè. Dat is het voordeel. Ik zeg ook altijd, Paraguay, er bestaat geen ideaal land. Paraguay is ook niet ideaal. Ook hier kun je problemen hebben. Het verschil met Nederland is dat je hier je problemen kan oplossen. Waar in Nederland niks meer op te lossen valt. Kan je de Nederlander die naar Paraguay komt in een aantal categorieën onderverdelen? Ja, nou dat is leuk dat je dat vraagt. Het zijn werkelijk de meest uiteenlopende mensen, maar de hoofdmoot zijn toch ondernemers. Kijk, Paraguay is ook niet voor iedereen geschikt. Je moet toch over een bepaald over financiën beschikken om in ieder geval een tijd het uit te zingen. Want mensen die hier naartoe komen om een baan te zoeken, ja, dat kan je vergeten. De salarissen zijn veel te laag en er is veel te weinig werk. Dus het is een land van ondernemers. Dat resoneert ook bij ondernemers. Die zien de mogelijkheden hier. Maar tegelijkertijd hebben we ook mensen die oudere mensen met AOW. Ik heb hier een 82-jarige man, woont hier in de omgeving ook, met zijn AOW. Hij zegt, ik leef hier als een god in Frankrijk, want met dat geld kan ik in Nederland op 3 achter zitten. En hier kan ik doen wat ik wil met zoveel geld. Dus het zijn heel uiteenlopende mensen, maar er zijn ook vaak mensen die ik gewoon adviseer, doe het niet. Ik heb bijvoorbeeld een kunstenares, die wilde hier een galerie gaan openen. Ik zei, ja, maar dan ben je niet realistisch bezig, dat is geen verdienmodel hier. Het is een land, agrarisch land, met bij wijze van spreken boerenknuppels, die gaan geen kunst zo kopen, of in ieder geval wat. Ik zie dat niet, dat een haalbaar businessmodel is. En zo zijn er wel andere mensen ook die ik adviseer, doe het niet. Terugkomend op je vraag, de hoofdmoot zijn ondernemers met toch wat reserves, die het in Nederland niet meer zien zitten. Hey, maar eventjes op die ondernemers, hè? Zijn het nou allemaal mensen die willen emigreren? Of zijn het mensen die bij jou komen en zeggen van, vraag alleen een cellula aan? Wat is de aanleiding, probeer ik even te bedenken, willen ze allemaal direct weg? Of zijn het de mensen die willen alleen voorbereidingen treffen voor een plan B? Of...
Nou, je hebt ze allebei. Kijk, ik adviseer ook mensen, als je goed geld verdient in Nederland, doe dat zo lang mogelijk. Hè. Blijf zo lang mogelijk daar geld verdienen, want dat verdien je niet 1, 2, 3 hier. Hè, dat, ook hier kan je geld verdienen, maar daar heb je tijd voor nodig. Dus zolang je in Nederland goed geld verdient, blijf daar. Dus heel veel mensen die kiezen voor plan B, die willen een verblijfsvergunning en die willen eventueel al een huis hebben hier. Maar blijven vooralsnog in Nederland. Ik heb ook een heel aantal mensen gehad die kwamen voor plan B, maar die waren zo enthousiast, die zeggen ik ga gelijk een huis kopen en ik blijf hier. En die hebben dus hun plannen versneld om te emigreren. Maar de meeste op dit moment zijn nog plan B. Die zijn nog bezig om hun bedrijf in Nederland te verkopen of hun vastgoed te verkopen. Dus die hebben nog tijd nodig, maar hebben wel alvast een verblijfsvergunning en eventueel een huis gekocht voor als ze hier naartoe willen komen. Ja, dus even samenvattend, hè, die dienstverlening die je net omschreef, het is een heel pakket van taxiservice ophalen op het vliegveld en een barbecue organiseren, maar als ik het goed heb, draait het met name dus om het aanvragen van die cellula's, van die verblijfsvergunningen en het vastgoed wat jullie realiseren en aanbieden. Klopt dat? Nou ja, kijk, we hebben niet alleen vastgoed, nee, netwerk. Hè. Dat is de kern van Project Paraguay, is netwerk. Wij hebben ook interne Telegram groepen waar iedereen die zijn cellula aanvraagt zit daarin met allemaal verschillende categorieën. We hebben wel 20 categorieën voor reizen, voor vastgoed, voor allemaal vragen die iedereen heeft. En dat heeft een enorme dynamiek, omdat het is een selectieve groep die ook daadwerkelijk allemaal in dezelfde fase zitten. En je ziet daar ook weer allemaal subgroepjes ontstaan, mensen die samen vastgoed gaan kopen hier en die samen gaan werken. Dus dat is heel leuk om dat te zien, hoe dus wij... wij faciliteren, wij bieden ondersteuning als er problemen zijn, maar uiteindelijk is het doel dat mensen met elkaar een netwerk gaan vormen. En dat lijkt heel goed te lukken. Mensen zijn ook erg enthousiast als ze hier zijn en met de ondersteuning van al die mensen die hier ook komen. En ze gaan ook samen hier reizen en noem maar op. Dus dat werkt heel goed. Hoeveel Nederlanders... wonen er nu in Paraguay, denk je? Of hoe verblijven er nu in Paraguay? Dat vind ik moeilijk in te schatten, omdat wij zijn niet de enige die cedula's of verblijfsvergunningen aanbieden. Ik kom regelmatig tegenwoordig Nederlanders tegen die niet via ons komen. Is ook prima. Maar wij zelf hebben inmiddels, ik denk dat we richting de... toch wel richting de 200, 250 mensen al aan een verblijfsvergunning geholpen hebben. En daarnaast is nog een hele groep al met een verblijfsvergunning. En hoeveel er daadwerkelijk wonen? Ik denk dat we op dit moment in ieder geval nieuwe Nederlanders die er zijn komen wonen in de omgeving. Ja, en in Asunción, dat zal het zijn op dit moment iets van misschien 25 mensen die al echt daadwerkelijk hier permanent zijn gaan wonen. Mooi. Heel goed. Dus als ik het goed begrijp, is het dus is die netwerk die jullie dus daaromheen vormen, die verbinding, want ik kan me heel goed voorstellen dat het voor Nederlanders een stuk lastiger is als je alleen de stap maakt naar zo'n land en je moet alles alleen doen, alles alleen uitzoeken. Ja, het is geen Zuid-Frankrijk waar je naartoe gaat natuurlijk. Wat dat betreft is het net eventjes natuurlijk een vreemde eend in de bijt. Maar als je dan mensen hebt en je treft die eigenlijk de weg hebben geplaveid voor je. Ja, dan kan ik me voorstellen dat daar mensen gebruik van maken. En ja, je hebt het ook over ondernemers gehad. Dat sluit wel leuk aan ook bij onze eigen dienstverlening. Want ik heb een online cursus gemaakt. En die heet vertrekken en investeren zonder af te rekenen. Dus je kunt inderdaad gewoon in Nederland alles aanhouden. Je bedrijf aanhouden, je huis aanhouden. Je hoeft niet weg. Maar je kunt wel vast zeggen, ik ga mij voorbereiden op een plan B of een plan C. En ik spreek veel klanten, die gaan naar jou toe en die doen dat ook. Die gaan naar Paraguay toe en die zeggen, Pim, dat verhaal dat spreekt me aan. En ook al hoef ik daar nu te gaan wonen, ik ga er wel naartoe. Ik neem contact met Jeroen.
Jeroen helpt me met een cellula. Ik ga kijken of ik vastgoed kan aankopen. Ga ik misschien verhuren. Dat doe ik allemaal op naam van mijn BV. Dus al die kosten die ik daarvoor maak, zijn allemaal aftrekbaar. Zijn allemaal zakelijk binnen de BV. En mijn uitspraak is wel eens, jouw BV helpt mee aan jouw plan B. En dat heb ik allemaal beschreven in die online cursus. Dus dat is echt heel waardevol voor mensen die inderdaad die ondernemers die stap willen maken. Om precies te weten hoe je dat aanpakt met zo'n vennootschapstructuur. Met een vennootschap oprichten onder je holding. Want dat doe jij ook hè, in Paraguay. Help je met vennootschappen op te richten. Bankrekening te openen. Je kan geld van je holding naar de dochter in Paraguay. Je kunt daar dus onroerend goed kopen. Vastgoed, je cellula regelen. Het kan allemaal, je hoeft niet weg. Ja, nou heel goed dat je die cursus geeft, want er zijn heel veel vragen over. Want dat is de vraag waar heel veel ondernemers in zitten. Die willen wel weg, maar ze hebben geen zin om een grootste deel van hun vermogen af te staan aan een overheid die hun geld vervolgens verkwanselt aan onnodige oorlogen en medische experimenten. Dus dit is ook een vraag die ik heel veel krijg. En wij begeleiden daar ook ondernemers in met het oprichten van een dochtervennootschap, inderdaad met bankrekeningen. Kijk, Paraguay wordt gezien als een safe haven. Het is niet alleen vanuit Nederland, vanuit de VS, Canada, Brazilië, ook Brazilië en Argentinië. Er is een enorme toevloed van kapitaal naar Paraguay, omdat investeren in grond in Paraguay wordt gezien als een veilige belegging. In die zin, het gaat niet om directe rendementen, maar om het veiligstellen van geld. Naast goud, eventueel crypto, als je daar van houdt, ook grond. Want het voordeel van Paraguay is, het eigendomsrecht is heel sterk beschermd en de kosten om grond te hebben is echt heel erg laag. Kijk, als je in Nederland grond bezit, moet je rijk zijn om het te houden, want dan ga je onder aan alle heffingen, OZB en ik weet niet wat ze allemaal bedenken. Maar dat is hier dus niet. Dus dat is internationaal inmiddels bekend, Paraguay als safe haven. Dus we hebben ook een website, wordt gelanceerd op dit moment, met alleen maar stukken grond en vastgoed voor mensen die niet direct hier naartoe willen trekken, maar hun geld veilig willen stellen. En dat is natuurlijk ideaal voor een vennootschapsconstructie, om dan te investeren hier, want dat moet hier afgerekend worden, belasting, en niet in Nederland. Maar goed, dat zal je waarschijnlijk allemaal in je cursus vertellen hoe dat werkt. Dus dat zijn inderdaad goede opties om in ieder geval nog wat over te houden als je gaat emigreren. Ja, leuk dat je dat zegt over dat grond kopen. Ik spreek mensen en die zeggen van Pim, ik ga later, als het misgaat, word ik leenheer. Dus ik koop grond, wat bebouwd kan worden, waar je gewoon. En als het helemaal misgaat, dan ga ik naar bijvoorbeeld Paraguay toe. En ik laat mensen gewoon die grond voor me bewerken. En ik krijg een deel van de oost, een deel van de opbrengst. En daarvan kan ik gewoon leven. Of het deel sta ik af. Dus je kunt in feite gewoon leenheer spelen, grond aankopen. Dat kost je niks, dat doe je nu vanuit jouw BV. Het is ook nog eens een keer aftrekbaar. Het is zakelijk te betalen. En ik denk dat er weinig zaken zijn, inderdaad naast edelmetalen, waar je beter je geld in kunt investeren nu, om je voor te bereiden op mogelijke ellende die op ons af gaat komen. Ja, nou, je hebt dus verschillende categorieën. Je hebt inderdaad hier, je kan een paar honderd hectare landbouwgrond kopen die je verpacht. Hè. Dat doen ook een hoop mensen. Maar anderzijds kan je ook onbebouwde grond kopen en dat laten liggen. Want op dit moment de vastgoedprijzen in Paraguay die exploderen door die hele toestroom van geld. Als je 2-3 jaar geleden in de buurt waar ik zit grond gekocht had, is de waarde minimaal verdubbeld. Dus het directe rendement dat haal je alleen maar met bijvoorbeeld agrarische grond. Maar rendement op de langere termijn is pure waardestijging. Dan laat je het liggen of je gaat bouwen straks erop. Want kijk, bijvoorbeeld op dit moment is de markt nog te weinig ontwikkeld om flink rendement met bijvoorbeeld huren hier. Met gewoon pure de huurinkomsten. Dat is mogelijk, maar dat zijn geen spectaculaire rendementen. Maar de reden om te investeren is meestal in de eerste plaats geld
veiligstellen, stallen. Hè? In plaats van dat je het op een bank zet, koop je grond en dan laat je het liggen. En over een tijd zou je er wat mee kunnen gaan doen als je hier naartoe komt. Of je kan het weer verkopen als de prijzen stijgen. Maar dat is een optie die heel veel buitenlanders op dit moment gebruiken. En wij bieden aan, ik bied ook aan, begeleiden de hele aankoop, het hele traject. Wij zorgen dat alle valkuilen die er zijn, dat wordt allemaal beschreven op de website die online komt. Die is ook te vinden op projectparaguay.nl. Ik begeleid dat allemaal. We hebben goede notarissen, werken we mee samen, goede advocaten. We doen goed research. Dus, want als buitenlander is het, als je helemaal hier vreemd komt en je gaat hier dat kopen, ja, dan zijn er toch wel valkuilen waar je in kan stappen. Maar wij zorgen dat allemaal goed verloopt en dat je op een veilige manier grond kan kopen. En natuurlijk tegen een juiste prijs. Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Jullie regelen ook een bankrekening? Ja, dus wat we het meestal doen is een shelf company aanbieden, omdat dat gaat veel sneller. En dan kan je eventueel de naam notarieel kan je wijzigen. En dan is het ook eenvoudig om daar een bankrekening bij te krijgen. En dan kan het ook een eurorekening zijn, een dollarrekening of een lokale Guarani-rekening. Dat is allemaal mogelijk, ja. Ja, voor de kijker, een shelf company is een BV of een entiteit die alles opgericht. En die je dan heel makkelijk kunt overdragen, toch? Ja, precies. Ja. Ja. Jeroen, ik spreek heel veel mensen, jij ook. En die zeggen dan, die hebben een aantal tegenwerpingen rondom het vertrekken. Die ga ik eens even met jou bespreken. En de eerste, die vind ik dan wel aardig. En dat is dan, Pim, zeggen ze dan, het is toch te laf om te vertrekken, want je moet in Nederland blijven, want je moet hier strijden. Het is laf om voor je verantwoordelijkheid weg te lopen. Nou, hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, dat hoor ik ook wel eens vaker. Nou, ten eerste, ik heb een paar jaar lang alleen maar gestreden. En intussen, als gevolg, ben ik al mijn eigendommen zijn afgepakt. Tenminste, in ieder geval worden ze afgepakt. Ik ben nog wel eigenaar, maar je merkt aan alle kanten. Dus afgesproken, deze mensen mogen niks meer bezitten. Dus ik ben eigenlijk met niets naar Paraguay gegaan. Met een paar hele kleine potjes die we nog wel hadden. Terwijl ik voorheen was ik financieel totaal onafhankelijk. Dat ik dacht van, in principe hoef ik nooit meer te werken. Ik heb genoeg voor de rest van mijn leven. Maar ik ben hier opnieuw moeten beginnen, omdat ze alles afgepakt hebben. Omdat ik gestreden heb. Ik denk dat het juist een verzetsdaad is om te zorgen dat je zoveel mogelijk van je bezittingen uit Nederland weghaalt en zelf ook vertrekt. Want je hebt er niets aan om daar te blijven, om het te laten afpakken, zodat de overheid daar weer allemaal misdadige dingen mee kunnen gaan doen. Die gaan daar overbodige oorlogen mee voeren, die gaan het uitgeven aan medische experimenten en aan terreur om de bevolking te onderwerpen. Nou, daar wil jij geen financier van zijn, dus dan moet je zorgen dat je weg bent. Een tweede punt is, als je verzet wil plegen, dan kan dat waarschijnlijk beter op afstand dan dat je in Nederland blijft. Hè? Want ik maak nog iedere week het weekjournaal, dus ik ga ook door met het verspreiden van informatie. Dus iedereen die zegt van je bent laf, die mensen laf noemen die weggaan, nee, het is je plicht om weg te gaan. Want in Nederland zelf kan je op dit moment nog maar heel weinig doen. En je kan dan beter in het buitenland zitten. En als je geen geld hebt meer zometeen, dan kan je ook helemaal niets meer doen. Dus ik zou zeggen, trek je daar niks van aan, van die tegenwerping. Dat zijn meestal van mensen die zelf denken geen mogelijkheden te hebben om te vertrekken. Ja. Mooi. Hey, een andere is dat ze zeggen van het is oneerlijk om te vertrekken, want alleen mensen met geld kunnen het land verlaten, kunnen dit doen. Ja, nou ja, is het oneerlijk? Ik denk het niet. Ten eerste, als je geen geld hebt, ook als je geen geld hebt, kan je al en je bent creatief, kan je vertrekken. Misschien is Paraguay niet de beste bestemming dan, maar zijn er andere landen waar je misschien nog werk kan vinden. Kijk. Zo'n verwijt is eigenlijk dat, kijk, als je met vermogen in Nederland blijft, weet je één ding zeker, dat jij straks ook behoort tot de groep die niks meer heeft. He? Dus je kan beter weggaan voordat het afgepakt is. Maar iedereen die wil vertrekken,
kan vertrekken. En helemaal als je alleen bent, dan is het helemaal makkelijk om te vertrekken. Alleen met geld is het natuurlijk wel makkelijker. Hè? Laten we daar niet moeilijk over doen. Als jij een flinke geldbuidel hebt, dan kun je op een comfortabele manier in een ander land opnieuw beginnen. Heb je geen geld, is dat veel moeilijker. Maar in Nederland blijven wordt straks nog veel moeilijker. Ik zeg altijd, het zijn communicerende vaten. Hoe slechter het in Nederland is, hoe makkelijker het is om te emigreren. Simpelweg omdat je dan ook aanvaardt dat het levensstandaard in het andere land veel lager is. Kijk, als je straks in Nederland in een dictatuur leeft, ben je al snel blij in Paraguay met twee koeien en een hutje waar je lekker in de warmte zit en toch nog kan genieten van je eigen groente en je vrijheid, in plaats dat je in Nederland in een dictatuur leeft. Dus dat is allemaal relatief, maar ik snap op zich wel het punt. Alleen ik denk niet dat het juist is. Ik zeg wel eens tegen mensen dat ik nog wel eens de stelling zou durven innemen dat het juist moeilijker is als je geld en bezittingen hebt om het land te verlaten dan dat je geen bezittingen hebt. Omdat je juist met bezittingen, met bedrijven, met vastgoed, je eigenlijk veel meer hebt vastgenageld aan het land. En als je niks hebt, maar je hebt wel bijvoorbeeld skills, dan kan je eigenlijk heel makkelijk over de wereld reizen, je diensten, je skills aanbieden. We hebben ook nog te maken met online werken. Dus je kunt ook heel veel dingen nog steeds uit een ander land doen en je geld daarmee verdienen. En of je nou websites kan maken of je bent loodgieter. Ja, als je skills hebt, kan je die in ieder land kan je die dus inzetten. Dus ja, zeg het maar, wat is makkelijk, wat is niet makkelijk? Ik denk dat het altijd te maken heeft met je eigen inzet en je creativiteit en je wil om te gaan, om er iets van te maken. Ja. Het is allebei waar, denk ik. En goed, als je bezitting hebt, dan heb je inderdaad nog, dat is ook wat ik zie bij de mensen die hier naartoe komen, die nog alles moeten afhandelen. Die zijn dus inderdaad bezig met alles afbouwen in Nederland, wat niet altijd even eenvoudig is. Maar dat is inderdaad waar. Anderzijds, als je het dan verkocht hebt, kan je wel met een snelle start in het buitenland maken. Ja. Dan heb ik nog een mooie. De ellende is wereldwijd, dus vertrekken heeft geen zin. Ja. Ja, dat hoor ik ook vaker, maar dat is dus niet waar. Hè. Het is die ellende, het is inderdaad zo dat Agenda 2030 en al die tendens naar totalitaire systemen wereldwijd is. Maar er is een heel groot verschil. Ten eerste is Europa en de Anglo-Saxische wereld, die lopen voorop. En in die landen is het ook niet mogelijk je te onttrekken aan de overheid. In Paraguay, die politici, ik hoop niet dat ze meekijken, maar die zijn net zo corrupt als overal ter wereld. Het enige verschil is, ze hebben zo weinig in de melk te brokkelen hier, omdat ze zo weinig middelen hebben. En ze probeerden van alles. Een paar maanden geleden kwamen ze op het lumineuze idee, wat natuurlijk ingegeven werd vanuit het buitenland, dat alle boeren hier moesten maar gaan produceren volgens Europese normen. Nou, de boerenorganisaties die hier nog steeds heel actief zijn, die hebben de president uitgenodigd en heeft gezegd, joh, prima als bedrijven zelf vrijwillig dat willen gaan doen, maar als je dat gaat verplichten, leggen wij het land plat totdat het van tafel is. Nou, het was binnen 48 uur was het van tafel. Kijk, en dat is het grote verschil. De mensen hier zijn niet afhankelijk van de overheid. Als de staat morgen wegvalt, merkt niemand dat. Omdat ze hebben geen uitkeringen, ze hebben geen subsidies, ze hebben geen toeslagen. Dus mensen moeten het hier al met elkaar doen. Dus die staat, ze zijn ook geen vrienden van de staat. Want iedereen hier heeft, bijna iedereen heeft een immigratieachtergrond. Vaak met ellendige verhalen van oorlog, hè, het verleden. Noem maar op. Dus de overheid speelt hier een ondergeschikte rol met een minimaal budget. De politie moet hier loodjes verkopen om benzine voor hun auto's te krijgen. De brandweer die verkoopt, die collecteert om hun werk te kunnen doen. En dat werkt ook prima, want mensen die geven dan ook geld daarvoor. En zo. Het functioneert uiteindelijk allemaal, maar liefst zo min mogelijk overheid. En dus als je een land uitzoekt, moet dat ook een criterium zijn. Hoe
groot is die overheid? En dat moet het belangrijkste criterium van alles zijn. Want ze kunnen wel van alles willen, die politici, maar als ze geen middelen en geen invloed hebben. Zoals in Nederland, daar is de overheid tot in de kleinste porie van de samenleving. Je kan je daar niet aan onttrekken. Hè. Die zitten bij wijze van spreken in je woonkamer te vertellen wat je moet doen. Nou, dat kan je je hier niet voorstellen. Ja, nou mooi. Dan eentje over de eindtijd. Hè. Ze zeggen dan van, je moet in deze tijd of eindtijd, dan moet je uit een godsdienstige bril bekijken en je overgeven en een redding zoeken uit die hoek. Hoe kijk je daar tegenaan? Ja, ik geloof zelf niet in echte doemverhalen in die zin dat morgen de hemel op ons hoofd valt. Ik geloof dat het meer een geleidelijk proces van verelending is. Hè? Dus dit proces waar we nu in zitten, als je al bekijkt met een paar jaar geleden waar we nu zitten, ik verwacht wel dat het gaat versnellen, maar dat het niet van de een op de andere dag is. Ja, is het? Er zijn veel gelijkenissen met verhalen uit de Bijbel. Dat zie ik ook, maar ik vraag mij af, is het, in welke volgorde is het? Is het die elite die de Bijbel uitvoert, of is het de Bijbel die de elite instrumentaliseert? Ik weet het niet. Ik weet wel, als de wereld ondergaat, dan zit ik liever in Paraguay als in Nederland. Dan hebben we het hier in ieder geval nog een beetje warm. Ja, ja, heel goed. Hey, en spiritueel, hè, dat is ook de vraag. Dat spiritueel gezien heeft het vertrekken geen zin, want daarmee houd je je veel te veel bezig met het veiligstellen van fysieke zaken en bezittingen en vermogen, terwijl daar eigenlijk niet om moet gaan. Nou ja, ik zeg altijd, kijk, ik vind geld op zichzelf niet, ook niet belangrijk. Hè? Dat is op zich geen doel voor mij in mijn leven. Maar het probleem is, zonder geld kan je ook niet spiritueel bezig zijn, omdat dan moet je keihard werken om te zorgen dat je nog te eten hebt. Dus ik, kijk, materiële dingen, nee, dat hoort geen doel te zijn op zichzelf, maar het is wel noodzakelijk om ook je leven inhoud te geven. Want ik kan je verklappen, die mensen die ooit naar Paraguay kwamen, 100 jaar geleden, die hadden helemaal niks. En die moesten echt keihard werken van ochtend tot avond in de meest ellendige omstandigheden om überhaupt een leven op te bouwen. En ik denk niet dat daar nog veel tijd was om spiritueel bezig te zijn. Dus ik denk dat het, je moet je leven niet om laten draaien, maar je hebt wel materiële zaken nodig om te kunnen leven en een menswaardig bestaan te hebben. Dat is tenminste mijn mening. Ja. Nou, spiritueel gezien en Paraguay, volgens mij is Paraguay door de Jezuïeten gesticht, toch? De Jezuïeten hebben een hele belangrijke rol in de geschiedenis gespeeld. En het is een van de mooiste verhalen, denk ik, uit de menselijke geschiedenis. Kennen die geschiedenis niet. Maar de Jezuïeten die hier kwamen, die zochten de samenwerking met de lokale bevolking, de Indianen. En Paraguay heeft ook nooit slavernij gekend. Die samenwerking die was zo ongelooflijk succesvol, want ze deelden de winsten die gemaakt werden met de Indianen. En ze leerden ook van elkaar. Hè. De Indianen namen de gewoontes over, die leerden van de Jezuïeten en de Jezuïeten leerden van de Indianen. Dat was zo'n mooie samenwerking en zo'n vreedzame samenwerking. Ja, dat mocht natuurlijk niet van de toenmalige globale elite. Zodanig dat de Portugezen die zijn binnengevallen en die hebben geprobeerd de Jezuïeten hier te vernietigen. Maar de Jezuïeten hebben samen met de Indianen de Portugezen verslagen. En uiteindelijk hebben de Portugezen de samenwerking gezocht met de Spanjaarden om alsnog hier die fantastische samenleving die hier ontstond midden in de jungle, om die te vernietigen. En dat is uiteindelijk gelukt. Maar die spirit, hè, dat gevoel, dat leeft hier nog steeds. Hè. Dus het is, Paraguay is in die zin vrij uniek. Het is een hele, op zich, mensen zijn heel vreedzaam van nature.
En het voelt je heel goed. Je voelt dat nog steeds. En wie mensen die geïnteresseerd zijn, die zou ik zeggen, ga de film The Mission bekijken met Robert De Niro. Ik meen dat dat 1986 was. Dat gaat over Paraguay. Dat gaat over die tocht hier naartoe en het opbouwen van die enorme kloosters die ze gebouwd hebben midden in de jungle. Als je die is hier een paar kilometer hier vandaan staan, een aantal daarvan. En het is echt indrukwekkend om te zien wat zij hier tot stand hebben gebracht. Puur met samenwerking, verbinding met de lokale bevolking. Ja, mooi. Heel mooi. Wat heb jij nog wat je graag zou willen delen, Jeroen, aan de kijker van deze podcast? Ik denk dat, kijk, vooral eerste plaats, raak niet in paniek op dit moment. Hè. Je hebt altijd toch wat meer tijd dan je denkt, maar zorg wel dat je je voorbereidt. En ik denk wel dat het op dit moment verstandig is om te kijken naar opties naar het buitenland, om te vertrekken. Ik snap ook de keuze van mensen die zeggen, ik blijf in Nederland. Ik zie heel veel drama's hier gebeuren van mensen die hier naartoe komen, omdat ze zijn gescheiden. De ex-partner staat er heel anders in. En die worden dan verscheurd, want die willen hun kinderen ook niet achterlaten. Dus uiteindelijk moet het wel allemaal passen. Weet je, als je gaat, moet het ook kloppen. Ik begrijp de keuze en je kan in Nederland misschien ook nog het een en ander doen om je voor te bereiden op dingen die gaan komen. Maar vooral ga niet doemdenken en denken dat morgen de wereld eindigt. Maar wees wel voorbereid en hou je geïnformeerd over wat er allemaal gebeurt. Ik denk dat heel belangrijk is, want aan paniek hebben we allemaal niks. En dat werkt misschien alleen maar onze tegenstanders in de kaart. Ja, je hoeft dus inderdaad niet per se direct weg om je voor te bereiden op. Je kunt heel veel dingen doen, zowel in Nederland als ook in het buitenland. Lees Paraguay, om gewoon wel voorbereidingen te treffen. En ik zeg wel eens tegen mensen, ook als ze bijvoorbeeld daar met hun partner niet helemaal over uit zijn, dat ik zeg van, je kunt allerlei voorbereidingen gaan treffen. Je kunt je gezin, je partner gewoon in Nederland laten. Je hoeft ze niet nu te forceren mee te gaan ergens in. Ook niet in een bepaalde gedachte. Maar het zou heel goed kunnen zijn dat de tijd vanzelf wel zijn uitwerking heeft. Dat als jij nu bepaalde voorbereidingen treft, dat over 3 jaar jouw partner en je kinderen jou in je armen vliegen en zeggen van, goh, wat ben ik blij dat jij deze dingen hebt geregeld al, met het inzicht wat je al vroeg had. En dat we daar nu alvast een beetje op een rijdende trein kunnen springen, vanwege de voorbereidingen die jij hebt getroffen. Je laat de tijd gewoon zijn werk doen. En misschien, hè, Jeroen, dat het allemaal meevalt. Dan heb je dat stuk grond in Paraguay gekocht voor een paar duizend euro. Nou ja, weet je, dat is ook niet de grootste misser van je leven. Maar het kan heel goed zijn dat je dus, hè, dus laten we hopen dat het allemaal niet nodig is. Als het wel nodig is en inderdaad de shit hits the fan, ja, dan heb je je netwerk, dan heb je je spulletjes geregeld. En je hebt je verblijfsvergunning. Dan kun je gewoon zeggen van, luister, lieverd, kinderen, maakt niet uit. Ik heb het, we gaan en lopen achter me aan. Voor een man, hè, is dat ook de taak om dat te doen. Als jij in je mannelijkheid gaat staan, dan heb jij dit gewoon te doen. En heb je tegen je partner te zeggen van, luister, laat mij mijn gang gaan. Ik ga dit regelen. En als vrouw zijnde zul je dus ook inderdaad gewoon je partner, je man, daar de ruimte voor moeten geven en hem niet in de weg moeten gaan staan. Maar gewoon laat de man moet dit gewoon nu gaan doen. Die moet opstaan en nadenken voor zijn gezin, om voorbereidingen te treffen voor als het zo meteen misgaat. Ja, maar grappig dat je dat zegt. Dat zijn inderdaad, dat is veel mensen die ik hier zie. En ik moet je zeggen, het zijn ook opvallend vaak vrouwen die dat doen.
Hè, dus de man waar de man niet wakker is en de vrouw zegt, nou, ik ga voorbereiden en als het slecht wordt in Nederland, dan zijn jullie dankbaar dat ik alvast hier een plek heb waar jullie straks naartoe kunnen en ook voor de rest van de familie. Hè. Dus je hoeft niet per se een man te zijn, dat zijn ook heel vaak vrouwen die die verantwoordelijkheid nemen en ook voelen. Dat zie ik ook heel vaak met die gedachte van oké, de rest wil nog niet mee, maar ik ga wel voorbereiden. En ik ga in ieder geval zorgen dat ik mijn vermogen veilig stel. Want dat denk ik is de plicht van iedereen. Blijf niet slapen wat dat betreft. Wees niet naïef, want de overheid komt eraan. Wat ze met mij gedaan hebben, ik zeg altijd ja, ze hebben mij hebben ze al alles afgepakt. Maar maak je geen illusies, jullie zijn de volgende die precies zo aan de beurt zijn. En zo gaat dat altijd. Ze beginnen met mensen zoals ik, maar uiteindelijk komt iedereen aan de beurt. Dus iedereen denk ik wel dat ze de plicht hebben om te zorgen dat ze hun vermogen veiligstellen. Want het gaat afgepakt worden. Ik bedoel, alles wijst erop. Dat zijn geen. Dat is niet iets. Dat kan je lezen, dat kan je zien. Dat kan je aan alles wat de plannen die eraan komen. Alles is erop gericht. Linksom en met van heel veel kanten wordt je eigendom aangevallen. En straks sta je op en is het weg. Ja. En inderdaad, ik zie het ook, hè, dat er verhoudingsgewijs veel meer vrouwen zijn die het stokje nu oppakken dan mannen. Dat valt me echt op. En daarom spreek ik die man ook eigenlijk hierop aan. Ik spreek de Nederlandse man aan, waarvan ik toch zeg dat heel veel mannen in Nederland misschien toch wat meer daarin in hun mannelijkheid moeten gaan staan. Want als zij het niet doen, dan gaat de vrouw het dus doen. Dat is prima. Maar ik spreek die man juist aan. Ga in je mannelijkheid staan en kom op voor je gezin. Ga dingen regelen. Laat het misschien niet over aan je vrouw. Ja, ik denk dat iedereen die een gezin heeft, die dat zou moeten doen. En dat die plicht heeft om dat te doen. Want afwachten wat er gaat komen, eenvoudigweg. En op de bank blijven zitten voor Netflix en een zak chips. Ik denk dan neem je niet je verantwoordelijkheid. En op het moment dat je ziet dat het inderdaad fout gaat, is het te laat om nog te beginnen, om nog wat te redden. He, dat moet je nu doen en niet als al de ellende echt losgaat. Ja. Ik heb ook 2 weken in Spanje georganiseerd. De laatste week van oktober en de laatste week van november. Dat noemen we dan plan B aan zee. En daar gaan we dus in een week lang met wakkere ondernemers gaan we samenkomen. Komen we samen. En het hele week hebben over alles wat er nu gebeurt in de wereld. Wat er op ons afkomt. We gaan het hebben over een ieders plan B. Hè? Wat ga jij doen? Maar ook waar loop jij tegenaan? En laten we die groep nou eens als denktank gebruiken om een ieders uitdagingen die iedereen heeft te gaan bespreken. Hè? Misschien oplossen. Dus dat zijn, ik kijk er ook zelf onwijs naar uit om zo'n week lang in een prachtige omgeving in Gabia in de Costa Blanca Noord met 24 wakkere ondernemers op te mogen trekken. En nu is het alleen zo dat het zat al vol. En nu hebben we alleen 2 mensen gehad die zijn ziek. Die kunnen helaas niet komen. Dus ik heb nog 2 plekjes vrij voor plan B aan zee tijdens de herfstvakantie. Dus mochten er mensen zijn die zeggen, nou, ik wil ook iets doen. Ik weet alleen nog niet wat. Meld je dan aan voor die week. En ga dan met elkaar gewoon nadenken over ook wat jij kunt doen. Want nogmaals, iedereen moet nu gewoon opstaan en op zijn minst gaan nadenken over de toekomst. Het is een cruciaal moment in de hele geschiedenis. En ik neem aan dat het cursusgeld van de belasting aftrekbaar is. Hè? Ja, niet alleen het cursusgeld is aftrekbaar, maar natuurlijk ook de reis- en verblijfskosten zijn aftrekbaar. Want het is natuurlijk gewoon een zakelijke event waar je nadenkt over de toekomst van jouw bedrijf. Dus dat heb je heel goed, precies. Jeroen. Dat zie je goed. Jeroen, we sluiten de podcast af met eigenlijk een tegenvraag. Dat jij mij ook een vraag mag stellen. Ja, Pim, wat ik mij afvraag, waarom heb jij op dit moment voor Spanje gekozen? Want Spanje staat bij mij niet heel hoog op het lijstje. Ook gezien, als we kijken hoe tijdens COVID door de overheid de bevolking geterroriseerd is. Wat was nou jouw reden om naar Spanje te gaan? Ja, nou, ook een goede vraag.
Kijk, ik verdeel dat in plan A, plan B en plan C. En wat mij betreft is plan A gewoon je activiteiten in Nederland. En zoals je al zei, als je iets doet en waar je gewoon geld mee verdient, blijf dat gewoon zo lang mogelijk doen. Nou, dat is voor mij VRB. En ik kan dit gewoon nog een tijd lang blijven doen. Ik heb er ook gewoon plezier in om mijn plan A in Nederlandse activiteiten te gaan verrichten. Voor mij staat de B staat voor buitenland en de C staat voor crisis. B is buitenland en ik zeg van ga lekker in een land wonen of koop een huis. Ik ben niet geëmigreerd naar Spanje. Ik heb gewoon een vakantiehuis gekocht waar ik gewoon prettig kan leven. En het weer is goed, de cultuur bevalt me, de mensen zijn heel leuk. Ik zit in die Costa Blanca Noordhoek, dus ik kan daar gewoon heel fijn vertoeven. Ik ben er ook heel snel wat dat betreft. Mijn idee is om na de verbouwing 2 weken per maand in Spanje te kunnen verblijven. Ook inhakend op wat jij zei, het zo snel gaat het allemaal nog niet. Hè? Dus je kunt best nog een hele periode of voor zolang het mogelijk is, die combinatie hebben tussen A en B. Tussen zowel in Nederland je activiteiten doen. Ik heb een zoontje, ik heb een huis, ik heb een bedrijf. En de tijd gewoon aangenamer maken met het verblijven in een zonnige, prettige, relaxte omgeving. Dus dat staat voor mij dus synoniem aan die B van buitenland. De C, en nu komt die. Dus je hebt A, B en C. Het is een trits. Die C, daar moet je ook aan denken. Dus voor mij is dan Midden- en Zuid-Amerika zou wat mij betreft een C-optie zijn. En dan denk ik, weet je, de ene die zegt Paraguay, Mexico, Guatemala, weet je, die hou ik even in het midden. Ik denk dat iedereen daar zijn eigen draai aan moet geven. Daarbij zeg ik wel, kies verkeerd, maar kies. Want je kunt heel lang blijven draaien over, ja, moet ik nou wel naar Guatemala of moet ik nou naar Honduras of moet ik naar Paraguay of Uruguay of, nou ja, daar kom je eigenlijk niet uit, rationeel gezien. Want dat is te complex om daar een beeld op te vormen. Kies dan gewoon wat goed voelt daarin. Als je netwerk hebt in Mexico, ga je naar Mexico. Als je netwerk hebt in Paraguay, ga je naar Paraguay. Ga dat verkennen. Maar dan is dat jouw plan C. En ook daarvoor hoef je niet direct weg uit Nederland. Ook daarvoor hoef je je huis in Spanje niet direct te verkopen. Je kunt het allemaal parallel laten lopen. En je voorbereidingen treffen qua plan C. En in die zin, het allemaal, het is niet of, het is in mijn ogen en. Het is allemaal tegelijkertijd. En ik had me voorgenomen om in 2024 alles te regelen. Dus zowel B als C. Nou, ik heb dus wel B geregeld door een prachtig huis te kopen, een finca in Spanje, dichtbij een dorp, maar ook in een natuurgebied. Waar ik gewoon echt heel prettig kan leven en kan verblijven. En daarnaast, en nou ja, dat ben ik gewoon mezelf niet nagekomen, is dat ik ook plan C wilde regelen dit jaar. Het was gewoon te veel. Maar dat wil ik dus begin volgend jaar gaan doen. En dan ga ik dus inderdaad mijn pijlen op Paraguay zetten om daar dus ook een vennootschap op te richten onder mijn holding, wat ik al aangaf. Alles te regelen, bankrekening, vastgoed, verblijfsvergunningen, het hele verhaal, ook voor mijn zoontje. Dan staat het maar klaar. En weet je, Jeroen, misschien kom ik er wel daarna nog eens of niet, maar ik wil het gewoon geregeld hebben. Ik wil ook dat netwerk zien van jou. Ik wil ook zien hoe het leven daar is. Ik wil die mensen leren kennen. Ik wil op een rijdende trein kunnen springen voor als het misgaat. Ja. Nou, je hebt in ieder geval heel goed over nagedacht. Het goede nieuws is, de enige directe vlucht vanuit Europa gaat vanaf Madrid naar Asunción. Dus je bent... Ik ben onderweg. Ja. Ja. Dus wat dat betreft zit je goed. Want Asunción heeft geen andere directe verbindingen. Het is een heel klein vliegveld. Het is een land wat nog redelijk geïsoleerd is. Dus wat dat betreft zit je goed, want de meeste mensen moeten eerst nog naar Spanje vliegen om vervolgens naar Paraguay te kunnen vliegen. Ik wil jou enorm bedanken, Jeroen, voor je kennis, je wijsheid en je inzichten. Ik wens je het allerbeste en we gaan elkaar zeker ontmoeten. Ja, jij dankjewel voor je uitnodiging en ik zie je binnenkort.
Dan richt ik me even tot de kijkers. Ik denk dat iedereen enorm heeft genoten van deze prachtige podcast met de waardevolle informatie van Jeroen. Vergeet je niet te abonneren, hè? Want er komen weer prachtige podcasts aan. We gaan binnenkort natuurlijk hele mooie opnames maken, ook in Spanje tijdens Plan B aan Zee. Ook daar gaan we mensen interviewen over het leven daar is. Gaan we allemaal voor jullie klaarzetten. En als je dan hebt geabonneerd op dit YouTube-kanaal, dan krijg je ook de melding dat er weer iets klaar staat. En dan kan je weer genieten van een prachtige podcast. Dus hartstikke leuk. Volgende week heb ik een speciale gast. Ik ga het nog niet verklappen wie het is. Het is een dame met een bijzondere achtergrond. Wordt een heel bijzonder verhaal. Dus ik kijk er weer enorm naar uit. En jullie ook. Bedankt voor het kijken. En tot volgende week.